Hallo allemaal en leuk dat je kijkt naar de eerste video van Kiwi en zo. Vandaag laat ik jullie de HelloFresh box zien. Die heb ik vandaag binnengekregen en die ga ik nu uitpakken en ik laat je zien wat er allemaal in zit. Dit is een maaltijdpakket voor 5 dagen in dit geval, waar als het goed is alles in zit om de avondmaaltijd mee te maken. Dus ik ben heel benieuwd. Dat is mijn kat Pim en die vindt het heel erg interessant. Maar die gaat nu van tafel af. Hup. En dan gaan we weer verder. Zo, die is open. En eens even kijken wat er allemaal in zit. Als het goed is, zitten er 5 maaltijdkaartjes in. Voor de verschillende maaltijden. En het ziet eruit dat dit is. Asperges, dat klinkt goed. Het eerste recept is Mediterraanse kabeljauw uit de oven. Witte asperges met boerenachteram, gekookt ei en peterselie. Altijd lekker. Een groentekoeskoes met kikkererwten en pompoenpitten. Thaise noedels met kip, broccoli en pinda's. Ook altijd goed. En romige gnocchi met champignons en rucola. Nou, en dan maar eens kijken wat er allemaal in zit. Hier zijn 2 eitjes los verpakt. Erg leuk hoe ze dat gedaan hebben. Een doosje cherry tomaten. Een losse verpakking met, zo te zien, peterselie. Twee meergranen baguettes, dat ziet er erg goed uit. Nog biologisch ook. Noedels. Dan hier biologische verse room, crème fraîche. Nou ja, daar wordt nog een uitdaging om te vervangen. Aangezien ik daar helemaal niet tegen kan. Maar dat geeft niet. Hier een paar zongedroogde tomaatjes. Erg leuk hoe ze dat dan in een portie hebben verpakt. Courgette. Voelt mooi vers en stevig aan. De asperges, helemaal in het seizoen. Hier de sojasaus, ook weer in een portie. De kabeljauwfilets. De kipfilet. Couscous, zo te zien. En nog een zakje couscous. Wortel. Helemaal zongedroogde tomaatjes. En dan zullen dit dus de semi-gedroogde tomaatjes zijn. Leuk! De achteram voor bij de asperges. De gnocchi. En nog een keer gnocchi. Het lijkt er dus op dat dit persoonsporties zijn. En omdat we met z'n tweeën zijn, dat we dan dus 2 zakjes krijgen.
een kleine portie pinda's, paprika, zo te zien nog een bakje peterselie. Een stronkje broccoli. Pompoenpitten. Een doosje champignons. Een potje kikkererwten van BioPlus. Biologisch dus. Hier een zakje met kleine aardappeltjes, krieltjes. Hier nog een zakje met smaakmakers. Stukje gember. Rode ui. Gewone ui. Rode ui. En een bolletje knoflook. En als laatste nog een zakje biologische rucola. Nou, mijn eerste indruk is dat het er allemaal erg goed uitziet. Mooi vers. Het valt mij op hoeveel biologisch erin zit. Dat had ik echt niet verwacht. En ik ben dus heel benieuwd hoe de recepten gaan smaken. Ik hou je op de hoogte. En leuk dat je keek naar deze eerste video van Kiwi en zo. Laat vooral weten wat je ervan vindt. Ik ben erg benieuwd.